40 jaar Wim Kan met Corrie aan zijn zijde. We draaien de klok terug naar 1936, het oprichtingsjaar van het ABC Cabaret. Amsterdam, Leidseplein-theater. Al 14 jaar geleden stond welkom op de mat. Verhuurde mij een kamer met inbegrip van het bad. Kwam meneer Van Putten en zag de kamer aan. En is sinds 14 jaren hier nooit meer weggegaan. Die keurige Van Putten werd onze commissaris. Hij lachte om het welkom bij ons in het portaal. Hij wordt verzorgd met liefde en voelt zich als een vorst. Eet rijstebrei met krenten en commensalenworst. Hij was zo gewoon, zo doodgewoon, net als zijn kleren waar geen poep in zat. Hij zong in het leven de ondertoon. Hij huurde hier de kamer met het bad. Maar de pendule uit het salon, die weet veel meer als ik. En zegt telkens zacht verwijten, stiekem, tik, tak. Dit zijn de smitten die voor u zitten. Ik ben hun commensaal en dit is hun zoon. Ik ben geen mooie. Ik ben een rooie. En zo'n rode bij twee zwarte is niet gewoon. Die gekke jongen. Ik moet altijd weer lachen. Want die gekke jongen zie je. Ja, die rode Smit. Die doet me altijd denken aan dat jongetje. Die zegt tegen zijn vader. Zegt hij, vader, wat is nou toch eigenlijk de malaise? Toen zegt die vader, de malaise jongen, dat ben ik. Ik ben de verpersoonlijkte malaise. Ben ik. Kijk mij maar aan. Vroeger was alles prettig en vrolijk. En tegenwoordig is alles naar en ik moet beknibbelen en ik moet bezuinigen en zo is allemaal. Ik ben de malaise. Je zegt, jongen, ja vader, dat kan wel dat ik de malaise ben, maar ze hebben het op school, hebben ze het ook dikwijls over die malaise. En dan kan ik het niet zeggen, mijn vader is de malaise. Dat is gek, kun je dat niet zeggen. Kunt u me niet een voorbeeld geven? Ja jongen, dan zal ik je een voorbeeld geven. Vroeger, ja jongen, het zijn economische problemen, maar dat begrijp je toch niet, maar ik zeg je duidelijk. Maar vroeger, begrijp je, was er nog wel eens plezier, was er nog wel eens pret. Toen hadden we, ja het is wel geen mooi woord, maar toen hadden we nog eens lol, begrijp je. En tegenwoordig hebben we zelfs geen lol meer. Begrijp ik wel, maar ik heb op school ook niet gezegd, vader heeft geen lol meer en dat is nou de malaise. Kunt u me nog niet eens een voorbeeld geven? Toen zegt hij, nou jongen, moet je eens even luisteren. Vroeger was het wijn, wijn en gezang. Tegenwoordig is het een half flesje bier, je moeder en de radio. En dat was de stem van Louis Grimberg, de gevierde conferencier van het prille ABC Cabaret. De toen 25-jarige Wim Kan was aan dat métier nog niet begonnen. Hij werkte mee als auteur en acteur. En in die laatste hoedanigheid speelde hij in 1937 een uiteraard komische kleine rol naast Lily Bouwmeester in de film Pygmalion. Maar u wilt toch niet zeggen dat meneer uw vader dronk? Drinken? Zegt u maar gerust, zuipen. Ah, hoe ontzettend voor. Gerust niet. Ik heb nooit kunnen merken dat hij er schaar van had. Integendeel, hij raakte pas goed in zijn humeur als hij flink bezopen was. Waar grik je om, jongeman? Op die nieuwe manier converseren. U doet het buig goed. Pardon, juffrouw Doeleuter. Loopt u soms het park door? Lopen? Ha, ben je belazerd? Neem een taxi. De grote ster die het ABC Cabaret droeg was Corrie Vonk. Met haar overrompelende humor, maar ook
met haar subtiele creatie van een Amsterdam straatschoffie. Ze stal er alle Nederlandse harten mee. Konijn is dood. Het lag vanmorgen zo ineens dood in zijn hok. Het beest was zelfs al koud geworden. Gek, dat ik toch even schrok. Wat zou dat nou eigenlijk zijn? Morgen koop ik een nieuw konijn. Het konijn is dood. Zo'n konijn heeft niks geen waarde. Ik weet ze voor 2 kwartjes al in een winkeltje te koop. Ach, zo'n beest kost niet medal, omdat er zoveel van zijn. Morgen koop ik een nieuw konijn. Het konijn is dood. Ja, met konijnen loop je steeds dezelfde kans. Het zijn per slot geen sterke beesten. Moet zo'n dier nou ook een krans? Het zou een soort aandenken zijn. Morgen koop ik een nieuw konijn. Mijn konijn had groene ogen, 1 witte voorpoot, verder bruin. Een lekker ordinair gezichtje. Het liep vaak los, zo in de tuin. Reuzensprongen in een gaan. Morgen koop ik een nieuw konijn. Stel je voor, je stinkt te grienen om zo'n beest. Wat zeg je ervan? Honderden zo in de tuinen. Ja, ze janken. Ik als man, ik kan er het beste blij om zijn. Morgen koop ik een nieuw konijn. Corrie Vonk en Wim Kan verschenen in 1938 voor het eerst voor de televisie op de jaarbeurs in Utrecht. In een radio-interview vertelden ze hun ervaringen. Wim had toen al zo zijn bedenkingen. Nou, het konijn is dood, dat heb ik nu 250 keer op het toneel gespeeld. En nooit ben ik erin blijven steken. Nu sta ik voor de camera, mijn schoonvader voor het raam en minstens 300 mensen en ik blijf in het slot steken. Nou, ik vind het verschrikkelijk moeilijk om je te concentreren bij zo'n televisiedemonstratie. Dus staat Erik de Vries, die staat daar met een hele grote camera vlak voor je neus. En je bent tenslotte in een hele kleine ruimte. En je kan je ternauwernood bewegen. Ik ben afgeleid, hè. Ik ben erdoor geïmponeerd. Beuker en de Nijs hier, die zijn zo rustig. Ik weet niet of ik er ook ooit aan zal wennen, hoor. Je weet bijvoorbeeld ook helemaal niet van welk deel er nou precies van je op het doek verschijnt, hè. Je weet niet of je het goed doet en je weet niet, soms denk je, nou doe ik het helemaal verkeerd. Je zit maar zo'n beetje in het donker te tasten. Maar we hebben het in elk geval, ik vond het reuze leuk. Ik weet niet of het ooit wat worden kan, hoor. Misschien ligt dat aan mij, maar we waren de eerste in elk geval die bij die proefuitzending voor de televisie in het openbaar mochten optreden. En dat vond ik toch wel interessant. In de mobilisatietijd kwam oud-minister Kan voor de radio om het steuncomité 1939 aan te bevelen. En hij vroeg zijn zoon Wim om de stem te vertolken van Johan de Wit, die ons moreel een beetje moest opkrikken. Goedenavond, dames en heren. Hier is de radio-omroep Dordrecht, anno 1650. De aard der Hollanders is zodanig dat als haar de nood en de perikelen niet zeer klaar voor de ogen komen, zij geen zin gedisponeerd konden worden om naar behoren te figureren voor haar eigen securiteit. U hebt geluisterd naar Johan de Wit en dient ten gevolge, zij het naar onze begrippen in iets wat uitheemse taal, naar een oordeel over uw voorvaderen van ongeveer 3 eeuwen her. Zou het oordeel over de Hollander van het jaar Onzes Heren 1939 anders luiden? Het huidige tijdstip is als geen ander bij uitnemendheid geschikt om de proef op de som te nemen.
Indien een deel van het lichaam lijdt, wordt het geheel aangetast. Of, om het met de woorden van de Wit uit te drukken, de nood en de perikelen staan thans diermate klaar voor de ogen, dat wij behoren te vigileren voor onze eigen securiteit. 1939 was ook het jaar waarin het ABC-cabaret naar Nederlands-Indië vertrok, in 100 dagen uit en thuis, zoals dat toen heette. Batavia 1941. Corrie Vonk vierde er triomfen als Dr. Fokkema. Een uniek monument voor een Groninger, zij het wat klein van stuk. Ja, dames en heren, je kan raar een ding metmaken, hè? U moet weten, dames en heren, ik reis tegenwoordig alleen maar tussen Groningen en Sappermeer. Ja, ik ben forens worden. Weet nou wat een forens is? Weet nou de definitie van een forens? Een forens is een stadsmeneer die buiten gaat wonen om in de stad kippetjes te houden. Wees nou ook forens? Die kerel heeft een tuitenbol of een hok voor kipmep zitten, hè? En Wim Kan zong een liedje en kondigde het volgende nummer aan. De conferencier was nog zeer aarzelend begonnen. Want zo is de mens in al zijn glorie, contramineus, onlogisch en inconsequent, en ook desgewenst kort van memorie, waardoor hij soms zichzelf als het moet niet eens herkent. Ja, dames en heren, wanneer de zaak eigenlijk eens op de keper beschouwt, hoeveel zijn er dan onder ons die als ze eenmaal van niets tot iets zijn gekomen, zichzelf nog willen en kunnen herkennen. Die hier dan één voorbeeld uit de duizenden, getiteld De historie van een dame met een grote hoed op. Een zeer bijzonder verhaal, let wel, zij is desgewenst kort van memorie, deze dame, waardoor ze soms zichzelf als het moet niet meer herkent. Een dame met een grote hoed op. De dame met de grote hoed op is Corrie Vonk, het dienstmeisje Lia Stent. Ik ben een mevrouw met een grote hoed op. Vroeger zette ik vaak een grote mond op. Dat was toen ik nog dienstbode was. Maar dat ben ik nu vergeten. Nu ben ik een mevrouw met een grote hoed op. En houd zelf booiers erop na. Ze hebben het bij mij niet makkelijk. Want ik ben ontzaglijk ongemakkelijk voor ze. Maar dat kan ook niet anders. Omdat ik helemaal vergeten ben dat ik zelf dienstbode ben geweest. Van die 100 dagen uit en thuis kwam door de oorlog niets terecht. Het ABC-cabaret keerde pas in 1946 in Nederland terug. En Wim Kan wijde een sober, volstrekt onpathetisch boek aan zijn ervaringen met de Japanse bezetter. En terwijl we daar met ons drieën spiernaakt in Gods vrije natuur staan en voorzichtig het dure, kostbare water over onze magere lijven sprenkelen, en terwijl de rat op een goede kilometer afstand staat gaar te koken en je de 2 Thaise olifanten plotseling luid kunt horen trompetten, omdat ze nu blijkbaar aan het trekken zijn gegaan, denk ik plotseling hoe normaal ik dit abnormale leven eigenlijk ben gaan vinden. Hoe ik op de grens van Burma en Thailand de grens van normaal en abnormaal uit het oog heb verloren. In 1967 haalde hij de in de Jappenkampen gezongen liedjes nog eens op, tijdens een Burma-reunie in het Scheveningse Koerhuis, op het accordeon begeleid door zijn ex-kampgenoot Nico Rayer.
Ik heb een potpourri geschreven voor deze speciale gelegenheid. Dit zijn natuurlijk allemaal liedjes die u min of meer kent. En de potpourri moest natuurlijk een naam hebben. En heb ik gedacht, weet u hoe we moeten noemen? Ter ere van onze vroegere werkgever heb ik hem genoemd de Hiro Hito Hit Parade. Wij gaan naar buiten, waar de kogeltjes fluiten en waar het Japannertje weer wat verzint om je laatste voedingsresten uit je body weg te pesten en waar alle misère begint. Want daar begon het pas goed, dat weten we nog wel, aan de spoorlijn. Ik heb wel eens gedacht, die spoorlijn deed me soms denken aan een lintworm. Hoe langer hij, hoe magerder wij. Jongens, de brug is bijna klaar. Jongens, nog 2, 3 balkjes maar. Mannen, nou gaat het spannen. Nog 1 zo'n balk en het dondert in elkaar. Jongens, de brug wordt juist vol. Jongens, straks komt de Burma-spoor. Mannen, nou gaat het spannen. Als alles goed gaat, dan lazert hij erdoor. Want dat heb ik wel eens gedacht. Onze woordenschat van vandaag hebben we 25 jaar geleden geplukt in de diepe bossen van Burma. Kunt u zich herinneren? Gek, hè? Ik kan het nog altijd merken. Als ik zal maar zeggen, een teleurgestelde wethouder tegen de pers hoor zeggen, ik voel me grotendeels belazerd, zeg ik Burma. Kan niet anders. En dat is het mooie van de band die ons is gaan vinden. En zoiets kunnen wij alleen begrijpen, hè. Want tenminste, er zijn wel eens mensen die zeggen, wat is dat voor een taal? Dan zeg ik, dat is Koetsterwaals. Ja, mensen, we hebben wat meegemaakt. En toch, diezelfde dokter Koetsen, die heeft van binnen toch iets gehouden van die spoorlijn. Soms kan je toch horen, loco, burgemeester, zou ik maar zeggen. Zit er nog in. Zit erin. Onder de bomen van het kamp, daar zit het 's morgens vroeg al stam. Van kampbewoners wijs en gek, die peinzend staren naar het hek. Onder de bomen van het kamp, daar zit het 's avonds laat nog stam. Is daar een bronbeek in het klein, en iedereen bromt zijn refrein op dat verdomde kamp. Want onder Brombeeks bomenwoud raak je met menigeen vertrouwd. Wie eens zo filosofisch scheen, staat in zijn hemd nou heel alleen. Want daar op Brombeeks bomenplein blijken de grootste mensen klein. Daar blijkt zo menig idealist een doodgewone egoïst. Op Brombeeks bomenplein. Alles gaat goed, gerust, je kan me geloven. Alles gaat goed, het gaat perfect. Geloof me beslist, dit komen we te boven. Als het niet zo is, merk je het direct. En is de strijd eenmaal gewonnen, en is de mensheid uitgeroeid, dan wordt de oude rotzooi weer begonnen. Dan wordt de zaak opnieuw verknoeid. En dat is gelukkig dan heel anders gegaan. Maar er is nog meer heel anders gegaan dan we eigenlijk hadden verwacht.
Er zijn zoveel dingen anders gegaan, wat hebben we niet gedacht? Dat als wij zo lang aan die Burma Road hadden gezeten, zo lang aan die railroad hadden gezeten, dan dachten we als ze thuis kwamen dat wij de grote jongens zouden zijn. Wij dachten dat de vrouwen om onze nekken zouden hangen. Hè? En onze tjawat zouden bengelen, laat ik het zo zeggen niet. Hè? Dat hebben we toch gedacht. Laat ik het nou maar zo zeggen. Ik kan het ook anders zeggen, maar zo zeg ik het niet. Gewoon op zijn Burmels. Het is toch zo allemaal heel anders gaan. Je praatte natuurlijk over die dingen. Je zat natuurlijk met elkaar. Je zat altijd te denken. Je vroeg wel eens aan een goede vriend. Heb ik ook wel eens gedaan. Moest je natuurlijk niet doen. Ik zeg, wat doe jij nou, hè? Als je na al die jaren dan weer thuis komt bij je vrouw. Wat doe je dan? Hij zegt, nou, dat kan je niet vragen. Dan kun je goed, hè? Ik zeg, nee, dat begrijp ik ook wel. Maar dat bedoel ik eigenlijk niet. Maar ik bedoel, wat doe je daarna? Hij zegt, dan doe ik mijn rugzak af. Heel andere tijden natuurlijk. Ja. Ach, je sprak eens over die dingen, ja, wij dachten dat als je weer terug zou komen in het gewone leven. Ik heb er dikwijls ook liedjes aan gewijd, hè, dat wij dan chance van die vrouwen zouden hebben. Dat menige gevaarlijke vrouw dan zou zingen tegen ons zoiets, hè, van... Ik wil een echtgenoot, een zware jongen van de Burma Road. Aangekleed of bijna bloot, het hindert niet, het hindert niet. Ik wil zo'n bosjesman, waar je 's avonds wat mee worstelen kan. Met of zonder tjabatan, het hindert niet, het hindert niet. Ik wil, het gaat nog verder, maar dat is voor boven de 90. Dit waren liedjes, allemaal oude melodietjes, van ons in Java, achter de kawat. Het waren fragmentjes van oude prentjes, van al die vriendjes. Uit die rare tijd vol van narigheid, het waren liedjes, lang vergeten melodietjes, van al die dagen, van wachten en klagen. Stuk van ons leven staat daarin beschreven, een heel klein stukje van de eeuwigheid. Dat klonk ondanks alles nog vrolijk, maar in 1971, bij de visite van de Japanse keizer aan Nederland, kwam Wim Kan in verzet, fel en tevergeefs. Op Schiphol vertelde hij aan de Japanse journalisten wat Corrie Vonk en hij, de keizer bij diens vertrek, zo graag nog even hadden willen zeggen. Die ene minuut die wij bij onze regering hadden aangevraagd, maar die ze ons blijkbaar niet kon geven, omdat de stem van de minderheid in elk geval tijdelijk even niet gehoord moest worden, of omdat zij 46 uur lang geen baas meer was in eigen huis. Wij delen u mee, meneer Hirohito, dat u in ons land voor een deel van ons volk niet welkom was. Voor ons bent u een onaanvaardbare figuur, omdat juist u het verleden bij ons oproept, dat wij zo graag zouden vergeten. Ga naar huis en zend ons zo snel mogelijk een vredelievend symbool, een afgezant van de jonge generatie van uw land. Hij zal zeker meer bereiken dan u met uw waanzinnig uitstapje kapot hebt gemaakt. En dat is onvoorstelbaar veel. Hier is een geschenk. Het is iets waar u blij mee moet zijn, want uw soldaten hebben er namelijk in uw naam 3 jaar lang naar gezocht. Mijn dagboek uit krijgsgevangenschap, mijn dagboek van de spoorlijn des doods in Burma. Lees het, dan zult u misschien begrijpen waarom u hier nooit had moeten komen. Het woord is aan een nieuwe generatie. Al hebben de protesten van Wim Kan weinig succes gehad, de Nederlandse cabaretliteratuur dankt er een van zijn meest getuigende en indringende liedjes aan. Soms denk ik ook wel eens, er leven niet veel mensen meer die het hebben meegemaakt.
De vijand heeft er ongeveer 1/3 afgemaakt. Die slapen in een jute zak. De Burma-hemel is hun dak. De kampen zijn verlaten, leeg de cellen. Er leven niet veel mensen meer die het kunnen navertellen. Wat aan de railroad is gebeurd, weten de doden alleen. Daar, onder elke dwarsligger, ligt wel geteld er 1. Maar die houdt in de Burma-grond tot in de eeuwigheid zijn mond. Osaka had hij nooit kunnen voorspellen. Er leven niet veel mensen meer die het kunnen navertellen. Die alles weten nog van toen. De 3 pagodenpas, de dode spoorlijn bij Rangoon, ontvluchten, hoe dat was. Je werd, zonder te zijn verhoord, op keizerlijk bevel vermoord. Maar wie wil dat nu nog tentoon gaan stellen? Er leven al haast geen mensen meer die het kunnen navertellen. En toch leeft er nog altijd 1 die het navertellen kan, die de geschiedenis kent als geen, de keizer van Japan. Nou hij niet opgehangen is, had toen prins Bernhard aan de dis hem best eens mogen vragen hoe dat zat destijds in Burma. Met die doden en die zieken en die honger en die cellen. Wat had hij dat, terwijl hij at, mooi kunnen navertellen. Goedenavond, dames en heren. Na de oorlog maakte Nederland pas goed kennis met de conferencier Wim Kan. Maar weet u wat vandaag de dag eigenlijk de grootste moeilijkheid is voor een conferencier in een variété of cabaretprogramma? Te weten wat hij zeggen kan en wat niet. Vooral wat hij niet kan zeggen, weet u dat? Hij kan zo wat niks zeggen, weet u dat? Oh, de wereld en de mensen in het algemeen is op het ogenblik zo ontzaglijk geprikt, hè? Oh, de mensen zijn zo geprikt. Men meent de wereld weer te moeten indelen in 2 kampen, nietwaar? En als je dan wat zegt, dan zeggen ze direct, hij hoort daarbij, of hij hoort daarbij. En dan ga je in een kastje gaat op slot, krik, krak, zit erin, komt er niet meer uit. Ja, de mensen zeggen direct van je, hij is zus of hij is zo, hoor. Het kan me nog niet eens zoveel schelen als de mensen van me zeggen, hij is zo. Maar als ze van me zeggen, hij is zus, daar hou ik niet van. En daarom heb ik nou eigenlijk gezegd, laten we voorzichtig zijn, jongens, met wat we zeggen. En daarom heb ik nou een strikt neutraal cabaret. En ben ik ook juist in mijn conferentie altijd ontzaglijk neutraal. Het leukste vind ik, de grootste lof is als u eruit komt en dat u zegt, was leuk, maar wat bedoel je nou? Ja, dat vind ik aardig eigenlijk, hè. Dat vind ik juist, dat zit een attractie in. Weet u trouwens, die cabarets die zogenaamd zo kleurbekennerig zijn, dat ontaart eigenlijk altijd in kritiek op de regering, weet u dat? Ja, nee, het begint met een lolletje en het eindigt met kritiek. Ja, en dan op de regering, daar hou ik niet van, hoor. Dat vind ik niet, nee, ik vind kritiek op de regering, dat vind ik min. Ja, dat meen ik nou. Die mensen doen toch ook voor de brood? Zo deed hij dat toen. Zijn solo-aandeel in de ABC-programma's groeide gestadig. Dat leidde in 1954 tot zijn eerste VARA-oudejaarsavond en heel Nederland hing aan zijn lippen. Waar gaat u in het nieuwe jaar naartoe? Naar Arosa of naar Opu of naar de Filipijnen?
Waar gaat u in het nieuwe jaar naartoe? Wat zijn uw plannen? Wilt u blijven of verdwijnen? Waar gaat u in het nieuwe jaar naartoe? Naar de P van de A of de KVP, naar het leger des heils of de tovervee. Weet u al een beetje wat of hoe? Waar gaan wij in het nieuwe jaar naartoe? En lieve dames en beste heren, als het dan over een paar uur werkelijk nieuwjaar is, nou ja, dan weet u wat ik zeggen wil. Herman, joh, daar ga je! Maar zijn allereerste solo-optreden voor de VARA was al vroeger geweest. Pasen 1950. Hallo, u spreekt met Wim Kan. Wij vragen uw aandacht voor een klein kunstprogramma van en door Wim Kan, met muziek van en door Cor Lemaire. Ik lig zo vaak te denken met mijn handen onder het hoofd. Een bed is het begin van alle dingen. Zo dikwijls als het donker werd, heb ik mezelf beloofd daar 100.000 liedjes van te zingen. Maar ging dan 's morgens licht weer aan, dan ben ik haastig opgestaan om 1, 2, 3 een boterham te eten. Pas na een dag vol zaken en zo, vol narigheid en radio, dacht ik, lief bed, ik had je helemaal vergeten. Dan lag ik weer te denken met mijn handen onder het hoofd. Een bed is ook het eind van alle dingen. En als het dan goed donker werd, heb ik weer mezelf beloofd daar 100.000 liedjes van te zingen. Het leven begint en het eindigt in bed, en de grote boze wereld ligt daartussen. Al wie in het daglicht zijn zaken niet redt, die vindt in het donker een steun aan zijn kussen. Je pakt het beet, het is je bleke vriendin. Je lacht, of je huilt, of je bijt er eens in. Die dikke vriendeken, zo wollig en vet, dekt Fransen, Chinezen en Yankees en Russen. Elk leven begint en het eindigt in bed. En de grote, boze wereld ligt daar tussen. Zo lig ik dan te denken, ligt nou Truman ook in bed. Dat beeld kan mij zo'n simpele vreugde schenken. Het is eigenlijk zo gewoon, maar het geeft een beetje binnenpret. Heel eventjes aan Drees in bed te denken. Als Stalin in de dekens ligt, zijn ijzeren gordijn potdicht, is dan die Sovjet-Unie nog zo'n wonder. Wie liefdink op het kussen ziet, gelooft in vermogensaanwas niet. Liefdink in bed met een schatkistje eronder. Zo lig ik dan te peinzen, ligt Gerbrandi nou in bed. Dat beeld kan mij zo'n simpele vreugde schenken. Het is eigenlijk zo gewoon, maar het geeft een beetje binnenpret. Rijkseenheid met een snor in bed te denken. En wordt het straks pauze op die grote foyer, bekijk dan de mensen en meng je ertussen. Bepeins dan eens even dat gek idee. Straks over een paar uur
ligt dat alles op het kussen. De ogen gesloten als de luiken voor een huis. Geen glimlach aan touwtjes, in bed ben je thuis. Daar liggen wij dan, wie we werkelijk zijn. De baarden, de snorren, de krullen, de vlechtjes. Heel oud en heel wijs soms, maar jong nu en klein. Oh, eens even, niets forceren, geen gevechtjes. Zo lig ik dan te peinzen, waarom doen wij eigenlijk zo? Wat spelen wij de leuke en de vlotte? Want onder veler bed staat een gewone witte poot. Wat zullen wij elkander nou bedotten? De helft van je energie verspil je in de komedie. Van mens heb jij mijn pakje al bekeken. Terwijl je weet van Ot en Sien, van Sartre tot voorbij Stalin, ligt iedereen zo doodgewoon onder zijn deken. Dan denk ik soms, wat kunnen mensen menselijk zijn als het moet? Wat doen wij dan krijgshaftig, koel en netjes? Als ik maar wat te zeggen had, dan stopte ik voorgoed het hele mensdom lekker in hun bedjes. Hele mensdom lekker in zijn bedje stoppen. Wat een ideaal, daar zouden mensen eigenlijk ook nooit meer op moeten staan. Als iedereen dat afsprak, zag de wereld er heel anders uit. Klinkt een beetje pessimistisch misschien, maar ik denk aan de andere kant, we gaan de lente tegemoet. Waarom zou je dan niet een klein beetje pessimistische dingen mogen zeggen, hier en daar? Trouwens, als de lente komt, dan komt de tijd direct daarna zit de grote vakantie, gaan we allemaal op reis. Heerlijk, moet er niet aan denken. Dit jaar mogen we niet meer thuis blijven, moeten we weer naar het buitenland. Om een beetje up-to-date te blijven. Een beetje up-to-date. Anders zeggen ze zo'n beetje van, waar was je van de zomer? Was je op Texel? Zaken gaan niet erg best. Vorige zomer ben ik op Texel geweest. Ah, prachtig eiland. Ben je wel eens op Texel geweest? Mooi. Ah, Texel is een schitterend eiland. Beroemd om zijn schapen en zijn vogels. Heb ik die schapen zo eens aangekeken, bij mezelf gedacht, zou je schaap zijn en geen wol op je lijf kunnen velen. Zit je al? Dat is lam hoor, dat is lam. De mensen zeggen wel eens dat de beesten een prettig leven hebben, maar ik denk altijd, de motten, vind u bijvoorbeeld dat een mot een prettig leven heeft? Een mot heeft een afschuwelijk leven als je nagaat. Het leven van een mot, afschuwelijk, denk eens even in. De hele winter zit hij in een zwembroek, de hele zomer in een bontjas. Dat is ook... Geen mot, ik wil geen mot zijn later. Volgend leven wil ik geen mot worden. Allemaal overleg. De vogels op Texel, die hebben een heerlijk leven, weet u dat? Oh, je ziet er zoveel vogels. Texel is het vogeleiland bij uitnemendheid. Je ziet er hele klonies. Dat is waar hoor, je ziet er hele klonies. Zeg nou maar niet meer koloniën, vind ik zo pijnlijk. Ja, laten we maar eerlijk zijn, de koloniën zijn we nou kwijt, niet? Ik zeg altijd, de koloniën zijn we kwijt, maar gelukkig, we hebben de wadden nog, dat scheelt. In alle gevallen is dat wat. Ja. Met het oog op Rottemeroog is dat een gunstig vooruitzicht. Ja, dan zeggen de mensen, ja, maar de Waddeneilanden, dat is toch geen gordel van smaragd. Ik zeg altijd, het is een centuur van klei, dat is ook niet onaardig. Wij logeerden van de zomer in een hotel op Texel, dat heette Hotel Zeeblik. Leuke naam, hè? Origineel, dat zie je nergens, hè? Nee, ik bedoel, het had natuurlijk een blik op zee, begrijp je? Had die man gedacht, dan noem ik het zeeblik. Het is het idee, hè? Het is het idee van alles, hè? Niet zeepblik, maar zeeblik. Aan de ene kant keken we uit op zee en op de andere kant, aan de ene kant zag je de zee en aan de andere kant een heel nest met ooievaren. Ooievaarzen. Ooie van Vares. Hoe heet u die ding? Nou zeg maar reigers, dat is altijd goed. Ooie reigers.
Enfin, we keken dan uit op een heel nest met ooiereigers, met reigerogen. Hoe heet die dingen nou, met reigerdingen ze dan, hè? Heb ik gedacht, heb ik ineens bij mezelf gedacht, zo'n ooievaar heeft eigenlijk ook een afschuwelijk leven, als je goed nagaat, hè. Want er was een nest met ooievaar, er zat een vader ooievaar, een moeder ooievaar, 2 kinderen ooievaar, hè. Zeg, kun je even in een hele kolonie ooievaar, vader ooievaar, moeder ooievaar, 2 kinderen ooievaar. En die kinderen begonnen nou een beetje ouder te worden, die begonnen nou vragen te stellen. Zo van, papi, mami, waar komen wij vandaan? Nou, dan zou je vader en moeder ooievaar zijn, weet je ook niet wat je zeggen moet. Zeg, als u van de zomer eens gelegenheid hebt, als van het zomer een beetje opzomert, hè. Als van het zomer een beetje opzomert, dan moet u toch eens naar Texel gaan. Je lacht je gek van, je ziet er half Amsterdam. Dat is waar, hè. Je ziet er half Amsterdam. Zou je zeggen, kan je beter thuis blijven, zie je heel Amsterdam, maar dat is heel wat anders. Een Amsterdammer op Texel is heel anders dan hier. Je ziet, je ziet hem daar in het wild. Weet u wie er onder andere ook was? Dat zou u mooi vinden, zeg. Weet u wie er ook was? Fanny was er ook. Fanny. Fanny weet u toch wel. Fanny met de benen, zou ik maar zeggen. Jawel, Fanny, de watervlugge Fanny. Te land. Watervlugge Fanny te land. Fanny van Foekje Dillema, zou ik maar zeggen, weet u wel. Zo leuk, ik kende er ook niet hoor, maar ik heb met haar kennis gemaakt. Ik reisde van Amsterdam naar Den Helder op weg naar Texel. En in Alkmaar kwam zij erin. Even in de trein, even voorbij Alkmaar kwam ze erin. Bij Real kwam zij erin. Leuk. Ja, ze kwam zo tegenover me zitten, zo. Zoals wij nou zitten, kon er aanraken. Ik heb het niet gedaan, hoor. Had gekund, hoor. Had gekund. Maar ze was wel buiten adem, dat viel me op, hoor. Ja, ze was een beetje van... Ik zei het ook nog tegen haar. Ik zeg, mevrouw Koen, dat valt me een beetje van u tegen. Zegt, wat? Ik zeg, nou, dat u buiten adem bent van een klein eindje. Zegt ze, nou, klein eindje. Ik had hem in Amsterdam ook al gemist. Weet u wat jammer was? Weet u wat heel sneu was? Het weer zat niet mee. Dat was jammer, het weer zat niet mee. Het weer zat niet mee aan tafel. Dat gebeurt nou nooit, ik mag nog niet klaar. Ik ben een week met vakantie geweest, ik heb 2 buien gehad. 1 van 3 en 1 van 4 dagen, maar niet klaar. Ja. En ik zeg altijd als het regent, je komt weer eens ergens toe. Je komt weer eens ergens toe. Ik heb nou eindelijk eens een mooi boek gelezen van Anna Blamans. Mooi, Eenzaam avontuur, ken u dat? Eenzaam avontuur van Anne Blamans. Mooi. Oh, zo mooi. Wat? Ja, dat weet ik wel, maar het is toch mooi. Alleen als het uit is, heb je een beetje de neiging om te zeggen... Anna, hoe weet jij dat? Nou, van Texel zijn we naar huis gereden. Ik denk, wat heb ik er aan niet? Scheid er mee uit, wat heb je daar aan? Ja, wat zul je daar? Je geld in armoede verteren niet. En dat met het idee dat je het volgend jaar weer naar het buitenland moet, wat heb je er aan niet? Naar Amerika, ja, Amerika wil ik misschien nog wel eens gaan. Ik ben 1 keer in Amerika geweest, interessant land hoor. Ben u wel eens in Amerika geweest? Interessant land. Ik ga er een boek over schrijven. Ik ben nu bezig met een werk van mijn hand, dat binnenkort uitkomt. Werk van mijn hand over Amerika, is een interessant land. Ik ben er 2,5 uur geweest, zeer interessant. Nou, is niet zo gek hoor, dat toestel staat niet langer stil, op weg naar Curaçao. Ja, stoppen we er even, 2,5 uur zie je toch heel wat. Weet u wat mij bijvoorbeeld is opgevallen, zou ik u eerlijk zeggen, in Amerika is het merkwaardig. Je ziet er praktisch geen arme mensen, gekken. Je ziet er eigenlijk uitsluitend rijke, goed geklede mensen, zie je daar, op het vliegveld. Nou ja, ik zeg altijd, rijke mensen kijken de mensen hoog tegenop. Ik zeg altijd, wat zijn nou rijke mensen? Rijke mensen zijn arme mensen met geld. Wat zal er nou? Meer is er toch niet? En neemt u nou eens van mij aan, geld maakt niet gelukkig. Gelooft u dat nou eens? Geld maakt niet gelukkig. Neemt u dat nou rustig aan, geld maakt niet gelukkig. Ik heb toch zelf die vrouwen gezien met bontjassen aan, met limousines. Die konden zich alles kopen, die gingen zoveel eten in de stad als ze wilden. Alles konden ze zich kopen, zeiljachten, auto's, motorfietsen, weet ik veel wat meer al. En dacht u dat die mensen gelukkig waren met al dat geld? Nou, reken maar. Ja, Amerika, op het ogenblik geloof ik, Amerika is zo'n beetje het land waar iedereen op hoopt. Iedereen denkt, Amerika, als er weer eens wat zou gebeuren, zeggen de mensen, wijk ik uit naar Amerika. Hoe ze dat nou precies willen doen, dat weet ik niet. Er zijn altijd nog mensen die denken dat ze eventueel de dans zouden kunnen ontspringen. Die dromen nog van een eiland ergens in de Stille Oceaan of zo, hè. En dan willen ze dan zo'n beetje indiaantjes spelen of zo, ik weet niet hoe dergelijk. Maar dat wordt niks,
Op dat idee van de mensen die de wereld zouden willen ontvluchten, heb ik namelijk een lied geschreven. Dat heb ik genoemd Ballade van de mensen die de wereld trachten te ontvluchten. Ik heb toen bij mezelf gedacht, Hooft heeft ook zijn ballades en waarom ik dan niet? Ja, dat is tenslotte een lichte jaloezie tussen Hooft en mij, maar goed. Ballade van de mensen die de wereld trachten te ontvluchten. Hij had van heel dit aardse leven, zo wat je noemt, meer dan genoeg. Hij had zijn beste kracht gegeven, en dikwijls meer dan iemand vroeg. Maar het was hem duidelijk geworden, in anarchie en Sovjetstaat, democratie op nieuwe orde, dat het altijd om de centen gaat. En toen zijn ideaal op straat lag, en hij de mens een monster vond, en toen hij zelfs in vrouwen kwaad zag, kwam er een engel uit de grond. Zij woonde in een kille kelder, als een soort meisjeskluizenaar. Na 1 uur praten werd hun helder, zij hoorden heel dicht bij elkaar. Ze haatten samen het communisme, de AIC en de hele boel. Ze spuugden op het pacifisme, dat gaf zo'n warm, vertrouwd gevoel. En als ze op het Muntplein liepen, gaven ze iedereen een duw. Zelfs 's nachts, als alle mensen sliepen, waren zij toch nog mensen schuw. En toen de oorlog weer kwam dreigen, toen zei ze, jij wordt geen soldaat. Ik laat jou aan geen sabel rijgen, het is het beste dat je het land verlaat. Ze stapten samen in een schuitje en spoelden na 2 maanden aan. Het werd voor hun gewoon een uitje, dat eiland in de Oceaan. Er was geen sterveling te bekennen, alleen een mensenschuwe haat. Maar die ging dadelijk aan het wennen, net als een wat vermagerd schaap. En toen hun radio ging koken en pruttelend sprak van het besluit van de oorlog die was uitgebroken, toen lachten zij het mensdom uit. Ze stonden lachend aan een strandje en staarden in de oceaan. Achter een vriendelijk wolkenrandje kwamen de skaderbommers aan. En voordat beiden nog goed wisten of dit nu ernst was of een mop, daalden er 1000 parachutisten. Die aten het magere schaapje op. Inmiddels was een vloot gekomen, een slagschip dat voor anker lag. Stuurde een hele hoge ome, die nam een woning in beslag. Hij werd soldaat, liet men hem weten, want bij hun hele kluizenaarsstunt hadden zij allebei vergeten. Hun eiland was een strategisch punt. En de moraal van deze ballade, of dit nu ernst is of een mop, kunt u natuurlijk al wel raden. Die ligt er meters bovenop. Zeg nooit de wereld kan verrekken. Dat heeft die wereld nooit gekund. Een mens kan zich aan niets onttrekken, want hij is zelf strategisch punt. Dat was in 1950. Wim Kan is sindsdien de VARA trouw gebleven en daarvan getuigde hij op 1 november 1975 in een speciale VARA-conferentie die vederlicht op alle tenen danste. Gelukkig is er maar 1 VARA. Ik moet er niet aan denken dat er meerdere waren, hoor. Nou ja, in de VARA zelf misschien. Er zijn er misschien nog een paar of zo. Ik hoorde van een mevrouw die wou lid worden van de VARA. Toen zei iemand van welke VARA bedoelt u eigenlijk precies? Maar goed, dat doet er nou niet toe. Ik vind het heerlijk, mensen, dat je kunt zeggen de VARA 50 jaar. Want 50 jaar, een halve eeuw is toch wat. Ik heb direct teruggerekend. 1925 zijn we begonnen. Toen zat ik in mijn puberteit. Ja hoor, soms heb ik het vage gevoel dat de VARA er nou in zit. Maar dat is weer... Ja. Maar ik moet u zeggen, troost je lieve mensen, de eerste 50 jaar zijn de moeilijkste. Heus, geloof mij, met elkaar komen we er wel doorheen, heus.
Eerlijk bovendien, we weten, de regering staat achter ons. Hè? Het is één groot familiebedrijf, de VARA en de regering, dat weet je. Het zijn de gebroeders Joop en Piet en Uyl, dat zijn het eigenlijk. Ja. En neem me niet kwalijk, ik heb het alle vertrouwen in, want de VARA-medewerkers zijn intelligent hoor. Sinds jaar en dag heb ik al gezegd, die hebben de hoogste IQ-QQ. Heerlijk hoor. Wij maken programma's van stijl, wij zijn niet een programma met die rotzooi die die anderen dikwijls doen. We kunnen even vanavond ronduit praten, want de anderen zitten niet in de zaal, naar ik heb gehoord. Heb me laten vertellen. Je laat je ook alles vertellen, zeggen de mensen. Maar goed, in ieder geval, de VARA-programma's zijn hoogstaand, dat hoef ik u niet te vertellen. Smartlappen zijn er bij ons niet bij. Hoewel als je 50 wordt, dan kun je natuurlijk niet om vader Abraham heen. Ja, dat is zo even zo, weet je. Dat is juist zo gek, hè. Als je 50 wordt, zeggen de mensen altijd, dan heb je Abraham gezien, hè. Ik ben 50 lang geleden, ben 50 geworden, 40 jaar geleden werd ik 50, zo Abraham gezien. Maar weet je wat mij interesseert? Wat zou je zien als je 100 wordt? De zangeres zonder naam? En dat is ik ben een trouwe man, ik rustig wil zeggen hoor. Reuze mooi, dan krijg ik bij de VARA heb ik nu een vast televisieprogramma, dat weet u, eens in de 7 jaar. En als ik vanavond succes heb, kunnen we de frequentie nog ophogen. Eén ding had ik jullie wel willen zeggen, jongens, op deze feestelijke dag. Ik hoop niet dat ik roet in het eten gooi, maar de VARA moet zijn naam hoognodig gaan veranderen. Dat kan niet meer. Nee, ik bedoel, VARA op zichzelf klinkt goed, maar als je de afkortingen bekijkt, dat is niks meer. Hè? Nee, dat is niks meer, jongens. Verenigde arbeiders, radioamateurs, dat is niks meer. We weten allemaal dat we niet verenigd zijn. Laten we het verdeeld noemen. Hè? Arbeiders zijn wel jaren niet meer, want we zijn werknemers. Radio is televisie geworden en amateurs. We zijn toch zeker beroepskankeraars? Wat is dat nou? Ik hou van de VARA. Weet je wat ik van de VARA altijd zeg? Het is een levendige omroep, hè? Er is een va-et-vient. De laatste tijd iets meer va dan vient, geloof ik, hoor. Ja, alles weg. Wigbold weg. En Joop Koopman weg, maar ze komen weer terug. Ook Postema is terug. Postema komt terug, laat ik het zo zeggen. Rudy Karel komt terug. Nou nog Karel Prior en Wim Ibo. En we kunnen de showboot weer opzetten. Ja. Dan gaan we de showboot weer beginnen. Wat? Ja, showboot. Nee, wat zeg je nou? Nee, hommeles hebben we al. Dat kan niet. Ja, dat is leuk. Hè? Karel wil waarschijnlijk 1 van de 8 van Mies gaan doen. Of het mag, weet ik niet. Karel gaat vermoedelijk 1 van de 8. Ik weet niet of het mag, hoor. Karel gaat dan 1 van de 8 van Mies doen. Hè? Ja, ik weet het. Ik vind het wel leuk. Een soort paardnaruil aan de lopende band. Dat is de eeuwige controverse, AVRO en de VARA. Dat beleef ik niet meer dat het weggaat, hoor. Dat is altijd zo geweest, jongens. Toen ik begon is het zo geweest. Het is altijd nog zo. Je ziet het in alles, tot het kleinste bijzonder. Dat raak je niet meer kwijt. Eerlijk niet, ik zal maar zeggen, als je de tennisreportages hoort, als u Willem Duis hoort, heeft u het voortdurend over service. Ja, over service en de jongens van de VARA praten altijd over opslag. Ik moet aan de andere kant zeggen, de AVRO is ook wel leuk hoor, het is niet wat de VARA is. Heb u gisteravond nog gekeken? Heb u Willem nog gezien bij Willem? Ja, oude Willem Drees. Was dat mooi, hè? Dat vond ik toch zo mooi. En op het slot dat nijlpaardje, vond u dat mooi? Ik denk, dan komt dat ook nog. Kon niet anders denken. Ja. Maar ik kan wel eerlijk zeggen, daar ging wat door me heen, hoor. Toen oude Willem Drees daar bij Willem Duis daar ineens op de AVRO zag, als Willem Vocht dat nog had mogen beleven. Nou ja, ik zeg, weet je wat ik altijd zeg? Ik zeg altijd, de AVRO is een soort tros zonder kompas. Ja. En ik zeg altijd, tros is van de Telegraaf. De tros is van de Telegraaf, zo zit het in elkaar. Het is makkelijk dat je dat weet. En de Telegraaf heeft accent. En accent heeft Elsevier. En Elsevier heeft gelijk. Volgens Hogendijk. Jongens, wat lekker. Zo'n feestelijke avond, daar kan ik me op verheugen. Vind je het ook leuk? Zo'n zaal, ja, dat vind ik wel mooi. Zo'n zaal vol prominenten, dat mag ik nou. Allemaal handjes de voorste. Maar graag zien hoor. Ja. Met hun kippetjes. Ah. Als je dat zo ziet, dan denk ik, de VARA-haan voelt zijn kip lekker. Hè? Ja, de VARA, en toch begrijp ik niet, waarom houden die haan eigenlijk aan? Is dat zo? Hebben die nodig? Ik bedoel, het is een oud symbool, dat weet je. De oude haan, jazeker.
Heel oud, Simone. Die moest ons wakker kraaien vroeger. Jazeker, toen de VARA pas begon moesten we wakker gekraaid worden. Dat is nou niet meer nodig. We hebben zoveel zorgen, we liggen allemaal, doe geen oog meer dicht. Ja, we zullen het wel zien hoor. Weet je wat ik wel eens zeg? Voor de haan 3 maal gekraaid heeft, zult gij de statuten verloochenen in de kloostertuin. Zo is het. Want het personeel leidt aan inspraakgebrek en het bestuur heeft een uitspraakgebrek. Zo is het. Ja, overal is wat hoor, daar hoef je helemaal niet voor weg te gaan. En de vernieuwingen bij de VARA zijn mooi hè, toen we die andere haan kregen. Weet je dat Connie de eerste was die het zag? Dat we die andere haan hadden gekregen. Connie kwam de kamer binnenrennen en die zei, heb je het gezien? De VARA heeft een andere haan. Ik zeg, wat, is Joop Smits weg? Waar is het huldeblij voor die twee? Waar zijn de namen van het erecomité? Alex de Haas en Meijer Hamel, Johan Kaas en Jan Tabak. En dan dank ik in de eerste plaats dat wij op het ogenblik dit 25-jarig jubileum kunnen vieren. Dan zou ik hier wel in de eerste plaats mensen die in alle plaatsen gaan bedanken. Dat is ook zo vervelend. Denk je dat hoeveel plaatsen zou het opklimmen, weet u wel, komt geen end op. Dan dank ik hier in de eerste plaats het Nederlandse publiek. Wat het al die 25 jaren voor mij heeft mogelijk gemaakt om voor hen op te treden. En dat dank ik wel zeker in de tweede plaats de minister van Financiën die 25 jaar lang voor mij dat optreden noodzakelijk heeft gemaakt. Feest. In 1961 was Wim Kan al voor heel Nederland een begrip. En Godfried Bomans, ook een begrip, verklaarde even subtiel als raak waarom. Ik geloof niet dat het elders ter wereld mogelijk is om gezaghebbende figuren zoals ministers en kamerleden in het openbaar en voor miljoenen luisteraars bij hun voornamen aan te duiden en vervolgens in hun hemd te zetten. Ja, natuurlijk worden ze ook in Parijs voor de gek gehouden. Maar het gebeurt daar in cafés, in keldertjes, in variétés, kortom in de intimiteit van een afgesloten ruimte. Ook in een Londense musical kan de regering erdoor gehaald worden, maar je moet toch altijd je huis uit en ergens in een rij gaan staan, wil je het te horen krijgen. Dat men thuis kan blijven en door het simpele omdraaien van een knop het hele kabinet een uur lang voor gek zien staan, dat is buiten onze grenzen ondenkbaar. Hier kan het. En het kan omdat de gebeurtenis in een nationale behoefte voorziet. Deze behoefte is de typisch Nederlandse drang tot nivelleren. Het karakter van ons volk, dames en heren, dat beweren tenminste de psychologen, wordt vooral door het landschap bepaald. Gaat dit nu ook voor Nederland op? Ik dacht van wel. Onze bodem is namelijk plat. Wij kennen geen bergen en dalen, maar wij verdragen ze ook niet. Is er ergens een put, terstond wordt deze gedempt. Ik geloof niet dat er een land is waar de liefdadigheid zo intens beoefend wordt als Nederland. Het eerste wat een vreemdeling hier opvalt is het aantal collectes en caritatieve verenigingen. Wij willen niet dat iemand erg veel lager zit. Maar deze medaille heeft haar keerzijde. We willen ook niet dat iemand zich aanzienlijk hoger bevindt. Wij vullen wel alle gaatjes, maar daar staat tegenover dat wij ook alle toppen slechten. Alles wat bij ons uitsteekt, wekt in de Nederlander de onweerstaanbare drang om het gelijk te maken. Deze oerdrift leeft al bij onze kinderen. Ik weet niet of u zich dat herinnert uit uw jeugd, met krijt geschreven mededelingen op schuttingen. Piet is gek. Dat betekent niet dat Piet krankzinnig is.
In dat geval zou er voor Piet gecollecteerd worden. Het betekent dat Piet zich opvallend gedragen heeft. En dat heeft Piet niet te doen. Piet dient zijn plaats te kennen. En de plaats van Piet is Piet te zijn onder de andere Pieten. Het is niet de bedoeling dat hij een hele Piet wordt. Deze eigenaardige drang naar het gemiddelde heeft zijn ideale uitdrukking gevonden in de familie Doorsnee. Dat was iets wat we begrepen. Het was de collectieve bekentenis van gewoon te zijn. Louis Davids had dat al individueel tot uitdrukking gebracht in de gewone man met zijn confectiepakkie aan. Deze nationale zucht om niet op te vallen, om toch vooral confectie te zijn, vindt natuurlijk zijn oorzaak in het feit dat iedere Nederlander zich terdege van zijn persoonlijkheid bewust is. We zijn een volk van individualisten, ieder voelt zich apart en ieder geneert zich voor die apartheid. Hij stopt het weg. Hij verwacht dat ook anderen dat verbergen. Doet de ander dat niet, tooit hij zich met een opvallend gewaad, dan wordt hem dit afgerukt. Dit is de betekenis van iemand in zijn hemd zetten. En het is deze bezigheid die ten grondslag ligt aan heel het Nederlandse cabaret. De sociale functie van wat wij met een tekenend woord kleinkunst noemen, is het kleiner maken van de figuren die boven ons uitsteken. En de mensen genieten omdat zij gratis tot een hoogte stijgen die verre uitgaat boven de stakkers van het regerend kabinet. Een Nederlander vindt het zalig om te sollen met figuren die hij eigenlijk respect verschuldigd is. Hij is van deze plicht een uur ontslagen, hij heeft even vakantie. Dit heerlijke gevoel is alleen verklaarbaar wanneer gezag als drukkend ondervonden wordt. En hier zijn we aan de kern van het verschijnsel. Wij verdragen geen autoriteit. Uniformen hinderen ons, titels en eretekenen wekken onze lachlust en wij spotten met de symbolen van het gezag. Liever dan de discipline, de erkenning, is ons de vlucht in de ironie. Het is typerend voor de Nederlander dat hij het jaar wenst af te sluiten met het relativeren van mensen die hij zelf gekozen heeft. Het zich een ongeluk lachen om deze figuren wordt als een bevrijding ervaren. Men is er eens uit. Waaruit? Uit een keurslijf dat ons niet past. Namelijk respect voor hoger geplaatsten. Wij zitten bekneld en wij snakken naar adem. Ter voorkoming van misverstand zij hier gezegd dat ik deze jaarlijkse aderlating gezond vind. We hebben dat blijkbaar nodig. En het is een zegen dat dit geneesmiddel in handen ligt van een man die weet hoe ver hij te ver kan gaan. Het is op het randje af, maar het kan. In datzelfde jaar 1961 werd Wim Kan weer eens gestrikt voor de opening van de Boekenweek. Hij noemde de Nederlandse schrijvers gij mannen van de eeuwigheid. En de NCRV knipte het er prompt uit, omdat ze daar een andere opvatting van eeuwigheid hadden. Dag koningin, dag ministers, dag sprankelend volk van Nederland. Hebt gij de vreugde in uw harten en het feestprogramma in de hand? Dag welgestelden, dag cliënten, dag enkele highbrows op uw peperdure plaats. Ik groet u vluchtig, want de prominenten, de groten van dit feest, groet ik het laatst. Wij zijn maar klein, wij mensen van de tijd. Wij zijn geen blijvers, maar u,
U groet ik uitgebreid. Dag schrijvers, dag schrijvers, dag schrijvers. Zo mensen, gezellig dat we allemaal bij elkaar zijn op deze 26e boekenweek. Vorig jaar waren we ook al in het Concertgebouw te gast. Wij zijn deze boekenweken begonnen, geloof ik, in de stad Schouwburg. Maar daar zijn we in de loop der jaren uitgegroeid. Wat? Uitgegooid, zegt er iemand. Goed, maar in ieder geval, we zitten vanavond in het Concertgebouw, maar dat wordt al te klein. Hebt u zeker wel gemerkt? Volgend jaar zijn we in gesprek met het Centraal Station. Zou mooi zijn als we op het Centraal Station terechtkwamen. Zou mooi zijn. Hier volgt een dienstmededeling. Wil de heer Lubberhuizen zich terstond naar het eerste perron begeven? Zo mensen, is heerlijk. Weet u wat ik heerlijk vind? Juist omdat het vanavond in het Concertgebouw is, daar danken we dit programma aan de wonderlijke samenstelling. Haitink, Gaaskalkan, een soort culturele drie in de pan. Ja, ik sta hier een beetje gek. In mijn gevoel heb ik dacht. Eigenlijk even de andere kant. Dag mensen. Die zitten allemaal aan de andere kant. Ik kan er niks aan doen. Ik moet u noodgedwongen vanavond mijn achterzijde laten zien. Kan ik niks aan doen. Dat is de vorm waarin het gebouw nou eenmaal is opgetrokken. Ik kan er niks aan doen, ik moet zo staan. Ik kan toch de regering de rug niet toekeren. Dat heb ik nou net op oude jaar gedaan, dat kan nou niet meer. Boven werd het een beetje stil. En moet u denken, een heel balkon vol ministers en ze komen er niet in voor. Dat is ook wat. Mensen, dat kon hij doen. Dat kon hij niet doen. Ik wist niet hoe lang ze politiek nog te leven hadden. Ja. En dan denk je, om het nou het laatste moment weer allemaal te gaan veranderen, dat vond ik zo vervelend. Nee, dat heb ik gewoon bij mezelf gedacht, laten we dat zo weer niet doen. Ik denk, ik neem nou de schrijvers eens. Tip van hoger hand gekregen, weet u dat? Er kwam een tip van hoger hand en die zei, je moet nou deze keer de schrijvers eens nemen. Tip van hoger hand. Heb ik gekregen, gaat uw gang hoor. Tip van hoge hand, zitten de mensen allemaal elkaar aan te stoten. Wie zou dat zeggen geweest? Nee. Niet denken wie de tip heeft gegeven van hoge hand. Komt u toch niet achter, hè? Ook niet intrigerend denken of zo, dat mag niet. On y soit qui mal y pense, zegt de Fransen. Wie degene die de kwaai daarvan verdenkt, zeggen wij. Tot slot van dit speciale optreden dirigeerde Wim Kan het voltallig Concertgebouworkest en dat speelde voor het eerst in zijn deftige geschiedenis een regelrechte hit. Ze pokken, het is een wet. Ze pokken. Beroemd, maar net niet rijk verfijnd. Maar fijn dat dat zo is, want daardoor blijft hij fris. Ze pokken, het is een bestseller. Ze pokken, het is een bestseller. Ze pokken, het ligt op het Leidseplein. Maar ook bij Albert Heijn. Zullen we nog één keer doen, dan gaan we de pauze in. Jongens, zullen we meedoen? Wil je proberen? Ja, proberen. We gaan proberen. In 1968 werd Wim Kan onderscheiden door de Academie voor Kleinkunst in Amsterdam. Als dank gaf hij voor de leerlingen in het theater Tingeltangel een dartele les, waarin hij ze toch even de fijnere kneepjes leerde. Kan ik u eens een geheimprijs geven, dan wordt het interessant, jongens. Moet je opletten. Nou, iets goed opletten. Dan zou ik u eens een geheimprijs geven van meezingen.
volgens mij een geheim, want misschien zijn er wel mensen die weten het al lang. Als je nou een liedje zingt waarvan een regel bekend is, en je wilt eigenlijk dat die zaal dat doet, dus de meezingregel is bekend. Laten we nemen bijvoorbeeld van Wim Sonneveld, dat heb ik dus met een andere variatie in het vorige programma gedaan. Dan begon het ook weer, heel alleen aan het strand, lekker lui in het zand. Nou wil je van de zaal hebben dat zij dat meezingen. Weet u wat dan een van de geheimen is, of een van mijn geheimen, ik weet niet of iedereen het graag zal doen, dat je een kwart seconde te laat komt met zo heerlijk rustig. Kijk, want als je precies op tijd bent, dan denkt die zaal, laat hij het maar doen. Dat is gewoon het idee. Dat is zo gek, want maar deze dingen kun je natuurlijk niet achter een bureau uitdenken. Dat kun je niet, maar langzamerhand ga je het vinden. Dus als je daar nou staat en je zegt dus, heel alleen aan het strand, lekker lui in het zand. Want de man die er staat, vraagt erom. Die vraagt doodgewoon om. En dat is een heel belangrijk ding. Misschien juist een leuk ding ook voor de conferentie. Waar ik dus denk dat ik meer weet van de conferentie dan een ander misschien. Omdat ik het zo verschrikkelijk lang doe. En omdat ik dus iedere dag daar weer van leer. Het eerste is dat je weet wat je van de zaal verlangt. Wanneer je niet weet wat je van de zaal verlangt, weet de zaal het ook niet. Dus als je meezingen verlangt dan... ze waren toen aan het debatteren... Hoor, ik kom met de W van weet je, kom ik een kwart seconde te laat. Waardoor zij het werk moeten doen. Begrijpt u wel? Zij doen gewoon het werk voor mij. Omdat iets te laat. Maar je moet natuurlijk de spanning met de zaal vasthouden. Als je daar die spanning, als je bijvoorbeeld bij wijze van spreken naar je schoenen ging kijken, gebeurt er niks. Hè? Dus je moet, ze waren toen aan het debatteren. Nee, als ze het niet doen, sla je nog niet eens een figuur op. Want je komt altijd. Alleen iemand met een hypermaatgevoel, die zegt, hij was een kwart maat te laat. Maar dat hebben we meestal niet. Ja, hij was toch een kwart maat te laat, zeggen de mensen dan. Goed, dus als je weet... Iemand die dus precies weet wat hij van die zaal verlangt. We hebben op dat gebied heb ik allemaal leuke spelletjes. Dat ik dus de laatste tijd wel meer minder, maar ik wil ze niet iedere avond doen. Maar ik vind het bijvoorbeeld mooi. We hebben dus met Joop Fischer en ik hebben in de ABC Express gedaan gekregen van de mensen dat ze opstonden. We gingen dus de zaal in. En er was een treinenprogramma, we gingen dus de zaal in. En zeiden dat de 6e rij, dat was een warmloper. We sloegen tegen die kant van die schaal. Grotere flauwekul kan je niet indenken, maar ik hou ontzettend van die soort spelletjes. We hadden van die blokken daar neergelegd. We hadden allemaal een hamer. En we liepen beide aan weerskanten eruit. Dan gingen we slaan. Eerste, tweede, derde, vierde rij. De 6e rij moest eruit. Maar dus sloegen we op de 6e rij. Elk aan de kant. En zei ja, warmloper. Allemaal eruit. Dan beginnen die mensen. Die beginnen te kijken. Die zitten verschut natuurlijk. Dus die zeggen, jou krijgen we zo gek. Begrijp ik wel. Nou bleek er een kunst op te zijn. Als er één is die eruit gaat, gaan ze allemaal. Dat is doodgewoon, dat is absoluut, dat gaat. In 99 van de 100 gevallen gaat erop. Dus je moet iemand zien te vinden die de idioterie heeft om uit die rij te lopen. Dat is dus de makkelijkste die op de hoek zit. Maar wanneer je de tweede kan vinden, is het veel makkelijker, want daardoor dwingt hij de eerste om mee op te staan. Het ligt volkomen voor de hand om natuurlijk het makkelijkste weg te kiezen tegen die eerste man die op de hoek staat te zeggen, het is wel even wat aardigheid, er staat niet op. Als die man opstaat, dan denkt die andere, ja jij zo gek, maar ik doe het niet, kan je bij de tweede weer beginnen. Maar je moet je dus buigen over dit, dus allemaal eruit, je op dit aan die ene kant en ik aan de andere kant, we hadden allebei precies hetzelfde resultaat en je zegt dus gewoon, moet er allemaal uit meneer, het is een warmlopen en je buigt je over de eerste heen en je zegt, meneer God, alsjeblieft, ik heb de grootste moeilijkheid is juist. Die man dan opstaat, gaat hij lopen en de hele rest wilde moe niet passeren en dan gingen er allemaal uit, die stonden daar voor gek 20 mensen in het gangpad aan elke kant zien, die konden niet meer ver. Dat is dus, wat ik er weer wil zeggen, is dus dit, dat je dus precies moet weten wat je wilt en nooit loslaten. Nooit denken van, dat gaat vanavond niet, maar dan gaat het ook niet. En dan kom ik nog weer op een ander iets, want dan gaan we natuurlijk langzamerhand in van die dingen die met het vak veel en niks te maken hebben, kun je dus ook zeggen. Dat is namelijk gek, daar heb ik ook iets heel eigenaardigs mee beleefd. Dat lukte dus in Diligentia altijd. Toen had Diligentia namelijk nog een zaal waar die rijen allemaal aan elkaar zaten. Dus we hadden première daar gehad en het lukte iedere avond. Dus ik dacht, ik laat die zaal opstaan, dus ik dat heel gewoon. Toen kwamen we naar Rotterdam en Luxor en dan ging het niet. Dan lukte het niet. En dat ben ik er laatst pas achter gekomen waarom het niet lukte. Er zaten twee enorme, je had een middenvak, zoals je misschien weet, en twee zijvakken. En daar zit er gewoon een te grote ruimte zit er tussen, twee sloten eigenlijk. En daardoor zijn dus die 3 vakken die je daar hebt, die zijn niet met elkaar verbonden.
En als je dus net, had je het dan gedaan en dan zei je dus opstaan en dan zag je die middelste rij, dat kunnen we wel doen. Begrijp je, maar die 2 andere vakken, dat zijn 2 aparte staten, die deed niet. Maar daar kon je geen vat op krijgen. Ik heb nog wel eens gehold langs die maar dan kon je de inspanning weer zo duidelijk zien dat ik absoluut wilde dat die mensen gingen opstaan. Dat was het ook weer niet goed. Dus je krijgt iets, dat is namelijk ook nog merkwaardig iets van het cabaret, dat je, nou komen we langzamerhand weer terug en naar al die kleine zaaltjes. En die rokerige zaaltjes die dan toch een beetje benauwd zijn en zo Scheveningen hebben wij dus... ja, ik vind het hier niet benauwd, maar het is toch wel... Het is een groot, kun je het toch ook niet noemen. Maar dat is toch het gemak van cabaret. Dat is toch eigenlijk het mooie van cabaret. Hè? Die kleine zaaltjes, publiek op schoot, waar je dus met dat publiek veel makkelijker kunt spelen. Zo gauw dus tussen dat toneel en die eerste rij al die orkestbak zit, dan ben je toch al heel veel van je macht over die mensen kwijt. Dan heb je niet meer precies zo in de hand. Ik vind dus ook, we bouwen wel prachtige zalen, maar congrescentrum heb ik nog net gezien in Den Haag, is erg mooi, die kleine zalen, maar het is me allemaal zo proper, begrijpt u? Het is me allemaal zo steriel, een beetje, meer voor congressen waar de mensen toch niet luisteren. Maar voor een cabaretier, als je niet luistert, dan is het verloren natuurlijk, hè. Dat kan niet. Dus die ruimte, zo gauw het zo'n verschrikkelijke ruimte krijgt, maar het zal er dan heel modern zijn, het zal ook wel allemaal moeten, dat begrijp ik ook wel. En zo, de bouw- en woningtoezicht zal het ook wel zijn natuurlijk, en dat we eruit kunnen met de vluchtgangen en zo. En enorm veel ruimte tot allemaal, maar ik schrik me altijd gek. Zo gauw je in Bellevue, de grote zaal, kan je nog wel spelen, mits de mensen allemaal gearmd zitten, bij wijze van spreken, en half op het toneel hangen. Maar zo gauw als je die ruimtes krijgt, dat de mensen zeggen, ja, we hebben een paar tafeltjes ertussen gezet en zo, begrijp je, dat gaat dan niet meer. Dat gaat gewoon niet meer. Want het gaat juist om dat bijna op elkaar schoot zitten, begrijp je. En het gaat juist, je krijgt er alleen, we hadden laatst in Scheveningen een stoel open, het was net de laatste avond, 1 stoel was open. En dus heb ik de hele avond, zoals ik dat dan maar kan doen in het begin, het eerste kwartier alleen maar gezeurd wie er op die stoel nou zou moeten zitten. En tenslotte zei ik, dat is een rotstoel en die verkopen we nooit, want dan kan ik er de hele avond ook op praten. En toen heb ik nog tegen mijn vrouw gezegd, probeert u nou eens hoe die stoel nou zit. En dat mensen nog zo gek gekregen is op die stoel gaan zitten. Dus dat is schouw van de hele zaal. Hij zei, zit ook niet goed, zei dat. Maar of ze dat nou werkelijk meende, of de suggestie het dat deed, dat is ook zo gek. Ik haat daarom, ik vind het zulke lekkere zaaltjes en weer de mensen allemaal, als daar nou mensen zaten, was dat leuk natuurlijk. Hè. Maar bedoel, de mensen dus vlakbij. Want daardoor kun je ook die spellen spelen die erop neerkomen dat je dus precies weet wat je van het publiek verlangt. Dat was in Kap van Huis, dat ziet u nog meegemaakt, Kap van Huis, met wat die boel weggaat. Dat was altijd mooi, dat ziet u maar, ik heb het nog meegemaakt. En dan waren we in Kap van Huis, dan gaf ik op slot de zaak weg. En er was dan ook altijd een mandje bij, er lagen 2 appeltjes in. En dan hadden we altijd hetzelfde. Zo gauw ik nou een meneer zag die met 2 dames uit was, want die moest je ervoor hebben ongeveer. Die op de middelste, eerste rij op midden zat. En die meneer was met 2 dames uit. Dan wedde ik altijd dat ik die meneer iedere avond tot hetzelfde kon krijgen, terwijl het altijd een vreemde meneer was. Ging namelijk zo. Als je dan zo'n beetje op grappige manier begrijpt, u die een beetje stand ophoudt tegenover dames, zo leuk weten, 2 een beetje lacherige dames, goed, en op het slot geef je dan de boel weg. En dan zei ik, mevrouw, u een appeltje? Ik dan, gaf alles weg. Mevrouw, u een appeltje? Ja, zei mevrouw, graag een appeltje. Gaf het appeltje. En dan zei ik tegen Jan, mevrouw, u ook een appeltje? Nee, het wordt legt ervoor. Nou goed, nam ze ook een appeltje. En dan zei ik, nou meneer, voor u het schaaltje dan. En weet u dat die man dan altijd het schaaltje op zijn hoofd zette? Dat gebeurt altijd. En hoe ging het intussen met Corrie Vonk? Goed, altijd blij gebleven, zoals ze zong. Haar voor het publiek zichtbaar aandeel in het programma werd bescheidener, maar in 1966 schitterde zij als vanouds in een van de beste nummers die Wim Kan ooit voor haar heeft geschreven. Wanneer je in de kranten leest, het is op Soesdijk weer druk geweest. Men schat de massa op 250.000. Denkt u dan nooit, wie zijn dat nou? Wie gaan daar staan voor dag en dauw? Wie krijg je nou zo gek om dat te doen? Dan moet ik eerlijk zeggen tot me schrik. Ik vertolk de gevoelens van het volk met mijn vlaggetje, mijn hoedje en mijn toeter.
Ik sta uren te verlangen om een glimp op te vangen. Met mijn vlaggetje, mijn hoedje en mijn toeter. Oranje boven, oranje boven. Lieve de koningin. Al regent het, ook dat het giet, ik zing spontaan het volkslied. Het hartverwarmend welkom, dat ben ik. Al rijdt de stoet bij beesten weer, voor mij moeten de kappen neer. De koningin wordt net zo nat als ik. Geregeld raak ik in het gedrang gewond. Dat geeft het feest zo'n diepe achtergrond. Ik vertolk de gevoelens van het volk. Met mijn vlaggetje, mijn hoedje en mijn toeter. Ik sta te juichen als een gek achter een gesloten hek. Met mijn vlaggetje, mijn hoedje en mijn toeter. Oranje boven, oranje boven, lieve de koningin. U ziet me langs de wegen staan, waar langs de gouden koets zal gaan. Ik was bijna met Ireentje mee naar Rome. Maar hogerhand zei doe het niet, maar straks met Pieter en Margriet, dan mogen wij opeens weer volop komen. Want o, ze hebben ons zo stevig vast. Met één woord haal ik mijn jurkie uit de kast. Ik vertolk de gevoelens van het volk. Met mijn vlaggetje, mijn hoedje en mijn toeter. Gaan tot slot de hekken open, word ik onder de voet gelopen. Met mijn vlaggetje, mijn hoedje en mijn toeter. Oranje boven, oranje boven. Lieve de koningin. Zo hou ik door de eeuwen heen de vorstenhuizen op de been. Hoofdzakelijk door juichen en betuigen. Ze mogen ons wel dankbaar zijn. Hoe zou er ooit een koning zijn als ik zou zeggen, ik blijf vandaag maar leggen. Een koning zonder volk, dat wil geen mens. Dat is een Beatle zonder fans. Ik vertolk de gevoelens van het volk. Met mijn vlaggetje, mijn hoedje en mijn toeter. Ik heb de hele monarchie in mijn handen met die drie. Met mijn vlaggetje, mijn hoedje en mijn toeter. Oranje boven, oranje boven. Lieve de koningin. Weg met de sociale, weg met Vondeling. Ik ben maar een mannetje dat liedjes zingt, op onweersachtige dagen. En als het niet altijd grappig klinkt, dan moet u maar niet vragen aan het mannetje om zijn liedjes te staken. Maar aan die andere mannetjes om geen onweer te maken. Op een andere keer, bij wat zonniger weer, zing ik weer een liedje waar je om lachen mag
Nou, even niet. Daar. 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 Zo zong het mannetje dat liedjes zingt in 1947 op een tikkende glasplaat. Hij bleef zingen en onnavolgbaar praten. In 1970 begon hij met een eenmansprogramma Plus Corrie. En in datzelfde jaar vierde het Nederlands cabaret zijn 75ste verjaardag. Wim vierde het mee. Dames en heren, 19 augustus van het jaar 1895 is een historische datum. Dan komt het cabaret in Nederland. En dit moment hebben wij voor u weten vast te leggen. Hier ziet u dus precies de eerste tingeltangelpiano is dit. Die was helemaal uit elkaar getingeld, die heb ik weer in elkaar laten tangelen. En dat was de eerste Gieteltuin. Hoe vindt u dat? Dat is de eerste Gieteltuin in de Warmoestraat. Dat is geweldig, hè? Want u weet, het cabaret is al heel oud. Dat stamt al van ver voor Wim Ibo. Ja. Eduard Jacobs, dames en heren, is op 19 augustus van het jaar 1895 in de Kwelijnstraat 64 in een klein keldertje in de Pijp het cabaret begonnen. Hij is de enige man die bij mijn weten ooit de Pijp is ingegaan. Heel interessant. Ja, dat keldertje is er nog. Dat moet u gaan kijken. Kwelijnstraat 64 in de Pijp. Heel interessant om het een keertje te zien. Eduard Jacobs verdiende daar $2,50 per avond. Ik heb meer, maar kan er veel minder van doen. Dat begrijp u ook natuurlijk wel. Daarbij had Eduard Jacobs nog het recht van collecte. Hij mocht met de hoed rondgaan en dat mag hier niet van het theater. Meneer Meerburg heeft dat liever niet, vindt het geen standing, dus dat doe ik dan maar niet meer. Maar er is nog een mooi verhaal van, een prachtig verhaal van Eduard Jacobs. Die liet iedere avond bij zijn vaste klanten zijn hoed rondgaan en dan gooiden de mensen er wat in. Dan kwam die hoed bij Jacobs en dan keek hij erin en dan zei hij stevast altijd, o heer, ik dank u voor deze milde gaven. Maar de vaste klanten begonnen te begrijpen dat dat natuurlijk een uit zijn hoofd geleerde tekst was. En die zeiden, weet je wat we nou moeten doen? Dan laten we een keer inlopen. Nou doen we op een avond allemaal of wat geven, we geven niks. Hè? En dan komt die hoed leeg bij Jacobs en dan weet hij niet meer wat hij zeggen moet. En dan hebben wij al. Goed, dat gebeurt. Avond komt, hoed gaat rond. Iedereen doet alsof hij er wat in gooit. Niemand gooit er wat in. Hoed komt bij Jacobs. Jacobs kijkt in de hoed en zegt meteen, o heer, ik dank u dat ik van dit gezelschap tenminste mijn hoed nog heb teruggekregen. Eduard Jacobs was een heel apart kunstenaar. Hij begeleidde zichzelf staande aan de piano. Hij was professeur de piano. U hoort het al, hij had zijn opleiding voor het cabaret in Parijs genoten. Hij had bij Aristide Bruant in het cabaret, daar was hij portier geweest. Hij is van de stoep af begonnen, kan je rustig zeggen hoor. Hij heeft de mensen er ook vaak af moeten gooien. Eduard Jacobs. Eduard Jacobs had een zeer merkwaardig repertoire. Hij zong altijd van hoeren, lellen en lichtenkooi. Wat gek, hè? Vandaag de dag zou je zeggen, het was een geëngageerd kunstenaar. Nou ja, geëngageerd in publieke werken, zou je vandaag de dag kunnen zeggen. En dames en heren, als eerste liedje uit het repertoire van Eduard Jacobs breng ik u een chanson dat getiteld is Professionals. Haar lichaam is vaak schoon gebouwd, een fonkelend oog, maar het hart is koud als marmer. Alleen het geld van haar meneer maakt haar in schijn een enkele keer iets warmer. Nooit gaat zij buiten haar tarief, wie meer betaalt is wel zo lief. Berekening. En heeft zij soms gevoel voor kunst, gunst en een schilder is een gunst voor een tekening. Ze zweert je eeuwig bij haar ziel dat nooit een ander haar beviel. Gelogen. Zo'n eed is nog geen uur van kracht, soms word je nog diezelfde nacht bedrogen. Zelfs als je rijk haar menteneert, heel je fortuin met haar verteert. Och arme, vind je er met een stuk acteur, een slager of een conducteur in de armen. En zie dan straks de lijkkoets gaan, geen enkele ziel loopt erachteraan. Verlaten, geen krans, geen bloem, niets dekt de baar. Men zal waarschijnlijk nooit van haar meer praten. Ach ja, misschien is er nog één. Hij ging door haar schuld doodarm heen. Haar tronie wordt met een vloek door hem herdacht, want zij heeft hem zo ver gebracht. Kolonie, die hadden we toen nog. Natuurlijk, wij gaan vanavond enkele ogenblikken bladeren in het grote prentenboek van de Nederlandse kleinkunst. En de volgende, bijna pionier zou ik kunnen zeggen, is een man die ondenkbaar was zonder zijn gitaar.
Ik hoor hem nu al zeggen, ja, ik hoor het al zeggen, dus ik zal het u ook wel zeggen. Koos Speenhof natuurlijk. Koos Speenhof tot zijn vaste uitrusting hoorde een groen uitgeslagen geklede jas, een valse gitaar en een echte baard. Ja, het was natuurlijk een totaal andere tijd, dat begrijpt u ook wel. In de Speenhof-tijd was het natuurlijk heel anders. Hij had nog geen elektrische gitaar, hij speelde nog gewoon op gas. Maar ja, het was een andere tijd natuurlijk, hè. Ik heb wel eens, van Speenhof heb ik wel eens gezegd, hij was een zingende Heijermans. En ik heb tot op dit moment altijd het gevoel gehad dat hij zijn gitaar stemde op hoop van zegen. Speenhof heeft prachtige en mooie en eenvoudige liedjes geschreven. Zijn eenvoud was eigenlijk zijn sterkste kracht. Wie heeft er niet gehuild om het broekje van Jantje? Wie kent niet van de ware twee aardige mensen? Daar komen de schutters en opoe had er hele leven enzovoort. Enzovoort. Maar ik vond de liedjes te bekend en ik heb gezocht naar een liedje dat u misschien niet helemaal zou kennen of helemaal niet. En dat tegelijkertijd een beeld geeft van de tijd en de tijdgenoten waarin en waarmee Speenhof leefde. En het liedje is getiteld De Hel. Ik had onlangs de nare droom dat ik was dood gegaan. Ik fietste naar de hemelpoort en ik zag er Petrus staan. Ik vroeg hem om een vrijbiljet, hij zei dat wou je wel. Jij was op aarde een artiest, rij jij maar naar de hel, ploep ploep. Daar zag ik Multatuli staan met koning Willem III. Den hemel waren zij ontvlucht voor de melancholie. Ik zag er Vondelbach en Strauss en ook Sarah Bernard. Voor Speenhof en voor Klingerorenbos stond er een stoel al klaar, ploep ploep. Ook Abraham Kuyper vond ik er, die was conferencier. Ik zag er Herman Heijermans, die had ruzie met Carré. Ze lachten en ze hadden pret, ze dronken brandewijn. Want in de hel daar mag een mens gewoon zichzelf zijn, ploep ploep. Maar eindelijk na lang gewacht kwam ook mijn nummer aan. De duivel zei, stem je gitaar, Speenhof, dat heb jij nooit gedaan. Ik zong mij niet van moeders brief, ik dacht dat doet het toch. Toen werd ik wakker van succes, hoera, we leven nog, ploep ploep. En hierna, dames en heren, een man, een onvergetelijke figuur in het Nederlandse cabaret. Een man die misschien de allergrootste is geweest die het Nederlandse cabaret ooit heeft gehad en ooit zal hebben, Jean-Louis Pissuis. Jean-Louis Pissuis heb ik tot mijn grote verdriet nooit meer zien optreden. Ik was 16 jaar toen het drama zich voltrok en mijn moeder vond het niet goed dat ik er voor die tijd heen ging, want ze zei altijd, Pissuis is schuin. Ja, maar ik was een jongen van 16 jaar die toen niet mocht gaan kijken. Ja, het was een hele andere tijd. Ik wist niet eens precies wat schuin was. Wat gek is dat. Ik wist amper waar de kindertjes vandaan kwamen. Het interesseerde me ook niet. Ik wou altijd weten waar ze heen gingen. Een hele andere tijd was het. Ja, ik weet ook precies waarom mijn moeder zei dat Pissuis schuin zou zijn. Hij zong vaak dat prachtige liedje van Dirk Witte van Jopie met de peren. Kunt u zich dat nog herinneren? Ja, Jopie met de peren, dat was mooi, hè? Ja, dat staat nou in Ottensien. Maar goed, ik bedoel, hè? Ja, dat is een heel ander liedje. De Jopie was marketenser, dat weet u wel. Hè? En die was dus met de compagnie goed bevriend geraakt. Die kenden ze velen van de compagnie van heel dichtbij, laat ik het dan zo zeggen, begrijp u wel. En dan vertrekt de compagnie en dan blijft Jopie alleen achter. En het laatste zinnetje is dan, ze zat met de gebakken peren. Ik had dat toch niet begrepen, ik had gedacht een smakelijk schoteltje. Maar ja, goed, dat is... Ja. Dames en heren, er zijn van Pissuis geloof ik nog enkele grammofoonplaten in omloop, maar die hebben een dergelijk bijgeluid dat je het niet meer kan horen, je kan het praktisch niet meer verstaan. Alleen door die geluiden heen hoor je toch nog wat een grandioze persoonlijkheid, wat een chansonnier de man is geweest. Ik heb dus nooit de poging willen doen en zal het ook niet doen om ergens te imiteren. Ik heb getracht een liedje dat hij zelf heeft geschreven en dat waarschijnlijk voor u misschien niet zo bekend is, opnieuw te interpreteren. En het liedje door Jean-Louis Pissuis zelf geschreven heet De Fancy Fair. Is er een ongeluk gebeurd, een schipbreuk of een grote brand, dan gaat men gauw collecte houden in de stad en op het land. Ook gaat men advertenties zetten. Maar madame la douanière zegt, er is maar één goed middel, en dat is de fatira.
De burgemeester en zijn vrouw en die der zwager, de bankier. Die de cousine en haar tante vormen samen het bestier. Ze komen heel vaak bij elkaar. En madame la douanière heeft duizenden bezonjes voor de vatsfeer. De burgemeester geeft zijn portret. En de bankier een gouden schaal, een tante, een oude Friese klok en de cousine betaalt de zaal. Dan komt een stukje in het handelsblad. Daar werkt de neef als volontair, die was perscommissaris van de vatsfeer. De fancy fairs gaan niet meer, het is de topic of the day. Er worden bloemetjes verkocht, sigaren, ijs, sorbet en thee. Je kunt daar hengelen naar een prijsje. De dochters van de douanière, die zoen je voor een tientje. Op de fancy fair, daar zijn heel erg kleine meisjes met een heel erg grote mond. Die zweven plunderend om je heen, je portemonnee tot op de grond. Ze moeten zich van niet generen, zegt madame de douanière. Een beetje vrij, dat mag wel zo. Voor een riksdaalder koop je zo een slechte 3 cent sigaret. En voor 5 gulden een entree in die latante cabaret. Dan hoor je als die zeuzen zingen, een dochter van de douanière. Een liedje om mee te kreunen. God straaft de fancy fair. Zo gaat het dagen achtereen, de hele stad die spreekt ervan. Het goede doel is al lang vergeten, dat trekt geen schepsels om er iets van aan. Het watersaldo wordt een schijntje, maar madame la douanière raakt uitverkocht van dochters. Leven de fancy fair! En dan een man, dames en heren, dan een man die ik heel graag in uw herinnering wil terugroepen, maar ik geloof niet eens dat het nodig is, want hij leeft eigenlijk nog zo volledig onder het Nederlandse volk. Een groot cabaretier, een chansonnier bij uitnemendheid, die gezorgd heeft dat zijn liedjes zo populair zijn geworden als eigenlijk nog nooit. De grondlegger daarvan, een man waarvoor ik een enorme eerbied heb gekregen, met wie ik het voorrecht heb gehad nog enkele seizoenen te mogen samenwerken, Louis Davids. Corrie en ik hebben met Louis Davids in de zomer van 37 en 38 nog in het oude kleine Koerhuiscabaret Geverstuinhoutplein hebben wij nog in hetzelfde programma mogen staan als Louis Davids. Het cabaret is nou lang weg, dat is er niet meer, maar de trams rijden er nog altijd eerbiedig omheen. Nou ja, in mijn gevoel, er staat dus nu een poffertjeskraam in plaats van een standbeeld. Dat is wel typisch Nederlands. Nou goed, doet er niet toe. Louis Davids was niet alleen een groot kunstenaar, maar daarnaast was hij een groot zakenman en dat bleef hij altijd. Wat is dat gek? Ik heb hem meegemaakt in een uitverkocht carré. En daar hadden we nog die mooie microfoons nog niet, maar toen zat er een vent hoog boven in een carré en die riep, kan je niet verstaan? Zei Davids, moet je bijbetalen, vooraan komen zitten, kan je het horen. Louis Davids, de ouderen onder ons, zullen zich dat zeker herinneren, trad altijd op in een blauw pak met steekzakken. Weet u dat nou? Ja, blauw pak met steekzakken. Dat is, waar is dat vandaan? Je kan ze vandaag de dag ook niet meer krijgen, die steekzakken. En toen ook niet. En dat is merkwaardig eigenlijk. Hè? Ja, ik denk dat hij ze in liet bouwen. Ik begrijp het nog niet helemaal hoe dat dan zat. Hè? Hij stond altijd een heel klein beetje bij het beens als hij een liedje zong. Dan had hij zijn handen in die steekzakken. Hij maakte zelden een gebaar, dat had de man ook niet nodig. Want het gebaar en de mimiek van Louis Davids lagen op de punt van zijn tong. Ik heb een heel klein fragment genomen van een typisch en niet zo bekend Louis Davids liedje. Zo zijn de vrouwen, Louis Davids. Wat je al niet moet presteren om een vrouw te imponeren, om haar hartje te betoveren en haar liefde te veroveren. Ik weet het uit mijn jonge jaren toen wij altijd bezig waren met verliefde heldendaden. Ik ben met mijn kameraden in de hoogste boom geklommen, door een moddersloot gezwommen. Ik stal appels als een wilde tot ik van de buik ben gilde. Ja, ik maakte zelfs een geintje met een stier en een Jan Kleintje. Alles deed je waar zo'n schat, maar bewondering voor had. En weet u wie de minnaar was? De zoetste jongen van de klas. Hij jokte niet, hij knokte niet, die werd haar favoriet. Die kreeg van haar een zuurtje en onder het 12 uurtje mocht hij de hand vasthouden. Zo zijn de vrouwen. Dat waren de groten uit het verleden, maar hoe zal het de groten in de toekomst vergaan? In het jaar 2000 wordt een oude visser geïnterviewd over de vraag: wie was Wim Kan? En wat zegt zo'n man dan? Zo opa, u zit hier, zoals u natuurlijk zelf al weet, aan de Wim Kan-kade. Nee, boulevard. Boulevard, het is, zoek u de kade, dan ben u verkeerd. Dan ben u verkeerd, want het is hier de boulevard. Het was vroeger hier, de kade was de gedempte kade. En toen is het boulevard geworden. Als u boulevard zoekt, is het boulevard. En toen daarvoor, jaren terug, heette het Urkerveld. Het Urkerveld. En in de volksmond, toen had het volk nog een mond. En toen heette het in de volksmond, toen ik een jongen was, de Bokkingbuurt. De Bokkingbuurt. Ja, dat was, de bokking was een vis. Het was een vis en die werd in de zee gevangen. Toen konden daar nog
vissen in leven, want dan hadden ze dat zenuwgas nog niet laten zinken. En nou wordt er af en toe nog wel eens een vis gevangen. En dat is een lange, dunne, magere vis. En dan vragen ze wel eens aan mij, Harmsen, wat is dit voor een vis? Dat is een zenuwpees. Ja. Dat is een smakelijke vis, want de mosterd zit er al in. Daar wordt hij mee geboren, zie? Ja. Er wordt niet veel meer gevangen, maar er wordt inderdaad nog gegeten als hij gevangen wordt. Maar ja, als ze hem natuurlijk niet vangen, dan kunnen ze hem niet eten ook. Hè. Dus het is voor zodoende eigenlijk. Hè. Maar er zijn veel mensen die vis graag blieven. Er zijn niet veel mensen, maar er zijn toch mensen die hem graag blieven. Die eten graag. Ja, niet maar iedereen, want er blijven natuurlijk mensen die zeggen, ja, ik hou niet van vis. En dan ben je natuurlijk gauw uitgepraat als je niet van vis houdt. Je moet wel van vis houden. Ja, daar hebben we er natuurlijk niks aan. Maar er wordt in het algemeen wat die vis. Had je wat willen vragen of zo? Nou, ga dan rustig je gang, jongen, want daar kan je van leren. Jongere mensen die oudere mensen wat vragen, dat komt niet veel meer voor. Dus maar als je wat vragen wil, dan moet je rustig vragen, hoor. Ga dan maar rustig je gang, ja. Weet u ook nog wie dat was, die Wim Kan? Ja, nou vraag je wat. Nou vraag je wat, want dat is een hele geschiedenis. Dat is een hele geschiedenis, dat is gauw verteld. Kijk, we schrijven de jaren 60. We schrijven de jaren 60, 70, omstreeks die tijd. En dan zijn de mensen zo welvarend geworden dat ze met lange welvaartsgezichten door het leven gaan. En om zich daarbij aan te passen met die lange gezichten, hebben ze toen de havenhoofden verlengd. Zie? En toen kreeg je al gauw de zogenaamde Dolomina's. Neem me niet kwalijk, maar wat hebben die Dolomina's met die havenhoofden te maken? Dat begrijp ik niet. Ja, moet je even wachten, dat zit ik nou te vertellen. Mooie weg, heb je haast, mooie weg. Als je weg moet, moet je zeggen. Dan komen we morgen maar hier terug. Dan ben ik hier weer op dezelfde tijd. Mooie weg, nou moet je horen. Die Dolomina's, dat was een vooruitstrevend volkje. En die vochten voor vrouwenkiesrecht. En toen ze het eenmaal hadden, toen moesten ze niet meer. Dat is eigenaardig eigenlijk. Maar dat zie je vaak natuurlijk, hè? Dat zie je vaak. Ja, maar wat had die Wim Kan daar nou mee te maken? Wacht nou even, dat zit ik nou te vertellen op mooie weg. Die kan ik mij rustig. Goed. Nou moet je dus denken, die Dolomina's, die wilden alles openbaar maken. Die wilden bijvoorbeeld ook de voortplanting uit de doeken doen. Begrijp je wel? Oh, en Wim Kan die wou dat niet. Dat was een verzetstrijder uit die tijd. Daar is mij niets van bekend. Weet jij dat dan? Dan zal ik vragen, dan geef mij nou maar die uien. Zal ik wel melken, dan geef je helemaal niks. Het is allemaal heel anders, kijk. Je moet goed begrijpen, mijn jongen. Er zijn bepaalde dingen die aan een leeftijd gebonden zijn. Je moet niet te vroeg met... Nou ja, te vroeg met... Dat moet niet te vroeg, begrijp je? Ik was 19, dat zal ik nooit vergeten. Een knaap van 19. Toen mijn vader zaliger me bij zich riep. Hij zei, knodde. Der bennen er met hom. En er bennen er met kuit. En meer heb je niet gezegd. Ik heb er mijn leven lang plezier van gehad. Ja, dat kan ik me dan eigenlijk wel indenken, maar ja. De vraag was eigenlijk, wie was Wim Kan? Dat was er een met hom.
Wat zit je nou te jachten, jongen? Dat ben ik nou toch aan het vertellen. Maar ik zeg toch, als je weg moet, mooi zeggen. Dan kom ik morgen, kom je hier weer, dan zit ik hier weer op die bank. Moet je horen, kijk, je moet de sfeer uit die dagen, de sfeer, moet je begrijpen, uit die tijd. Ik probeer de sfeer uit die tijd over te brengen, begrijp je? Dat was een heel andere sfeer. Een heel andere sfeer. Ja. Het is allemaal erg interessant wat u Dat hier... is het stellig, ja, dat is het stellig. Erg interessant wat u hier Ja, zit te vertellen, opa. Maar wie was nou eigenlijk Wim Kan? Wacht nou even, dat vertel ik nou, daar ben ik nou aan bezig. Nou komt het, kijk. Die Piet Nak, nou ja, die andere die je daarnet noemde, hoe was het ook weer? Wim Kan. Wie zei je? Wim Kan. Ja, die. Goed, die kwam altijd op kerstnacht voor de televisie. Elke kerstnacht, daar kon je klokje op gelijk zetten, kwam die man voor de televisie. Dat was wat de radio nou is. En daar keek heel Nederland daarnaar. Ik zie hem nog zitten aan een groot bureau met een grote kom met goudvissen. Ik zal het nooit vergeten. En diezelfde Wim Kan, dat was de laatste Nederlander die in de kerstnacht in zijn eentje een lied heeft gezongen. Met tranen in zijn ogen. Wat heel Nederland toen nog kon en bereid was mee te zingen. En hoe was het lied? Kent u dat misschien nog? Wis en waarachtig kent de oude knodde dat lied nog. Hand in hand, kameraden. En wilt u tenslotte dan ook nog iets weten over de mens achter de artiest, dan moet u maar heel goed luisteren naar Wim Kans zwart-wit liedje, want daar zit hij helemaal in. Soms denk ik wel eens, wat zou het heerlijk zijn met een uitgesproken mening te kunnen leven in het land van zwart en wit. Zolang de twijfel nog niet is gerezen, gaat het van dit is dat en dat is dit. Je wist zo zeker bij de witte kruisen van Magraten, wij moeten dankbaar zijn. Hier liggen de soldaten, die hebben de vrijheid uit het vuur gesleept. Zij zijn gesneuveld, wij hebben het overleefd. Ja, maar hun zonen gingen weer op het oorlogspad. Die gooiden in Azië dorpen plat. Daar ga je op een dag dan zwaar aan tillen. Je kiest een beetje minder vlot partij. Je weet niet meer precies wat je zou willen. En toch hoor je eigenlijk ergens bij. En plotseling heb je weer een standpunt ingenomen. De vijand is opnieuw gekomen. En die doet dingen. Waarom doet hij dat? Maar die anderen, waar jij bij wou, die doen dat ook. En waar blijf je nou? Als je niet zou denken, ging het misschien beter. Straks oude jaar, duurt niet meer zo lang. Wij vieren het maar weer met Jet en Peter, bij kaarslicht en veel schaduw op het behang. We gaan elkaar omhelzen en opnieuw beminnen. Als ze dan maar niet weer, in Gods naam niet weer, over Israël beginnen. Want hij
heeft een mening die van ijzer is. En als dan de onze maar een heel klein beetje grijzer is, dan worden de schaduwen zo griezelig lang. Nee, geen kamelen. Geen kamelen meer. Maar wat dan weer op het behang? ...40 jaar Wim Kan met Corrie aan zijn zijde op het toneel... ...voor het doek 's avonds valt. Het klokje van gehoorzaamheid slaat elke avond juist op tijd. Want er is een tijd van komen en er is een tijd van gaan. Of, zoals wij Latinisten zeggen, lago di como, vasco di gama. Nou gaan overal op de wereld alle voordoeken weer dicht. In Londen en Maastricht, daar doven ze het licht. Nou valt overal op de wereld van de schimmen en de schijn het grote voorgordijn van Broadway tot Berlijn. De mensen staan te dringen om hun kleren en informeren. Zijn die Corrie en die Kan nog bij elkaar? Ja, want nergens op de wereld wat geen sterveling denken zou, vindt men oprechter trouw dan tussen man en vrouw, met er tweeën in één one-man show.